Een van Nederlands grootste schrijvers, Harry Mulisch, zit in het publiek van Frascati Theater in Amsterdam. Om hem heen zitten 300 mensen, allemaal kijkend naar het podium met intense devotie. Op dat podium staat een tandeloze visboer, armen uitgespreid alsof hij gekruisigd is, claimend dat hij God is. Harry Mulisch is niet hier als gelovige. Hij is hier als observer, als schrijver, gefascineerd door menselijke psychologie, door hoe massa's kunnen worden beïnvloed, door het fenomeen van charismatische autoriteit. Hij is hier om te begrijpen hoe een man zoals Lou de Palingboer kan overtuigen honderden intelligente mensen dat hij goddelijk is. Na deze bijeenkomst zal Mulisch een essay schrijven, De profeet van de dappermarkt. Een van de weinige intellectuele analyses van Lou tijdens zijn leven. Dit essay is nu een zeldzaam document. Een venster in hoe een briljante geest probeerde te begrijpen een bizarre cultfenomeen. Dit is het verhaal van de schrijver die Lou ontmoette in 1937. Harry Mulisch is niet een obscure figuur. Hij was een van de belangrijkste Nederlandse schrijvers van de 20e eeuw. Auteur van meesterwerken zoals De Aanslag en De Ontdekking van de Hemel. Hij was intellectueel, cultureel invloedrijk, iemand wiens opinies werden gerespecteerd. En in 1969 besloot hij een avond te besteden aan het observeren van Lou de Palingboer. Dit is fascinerend omdat het geeft ons een perspectief volkomen verschillend van de gebruikelijke verhalen over Lou. We hebben gehoord van volgelingen die geloofden. We hebben gehoord van slachtoffers die leden. We hebben gehoord van critici die veroordeelden. Maar Mulisch was geen van deze. Hij was een intellectuele observer, iemand die probeerde te begrijpen, niet om te geloven of te veroordelen, maar simpelweg om te analyseren. Zijn essay over Lou, gepubliceerd in een literair tijdschrift kort na zijn bezoek, is een fascinerend document. Het behandelt Lou niet als monster of als god, maar als psychologisch fenomeen, als case study in hoe charisma werkt, hoe massapsychologie functioneert, hoe mensen kunnen worden overtuigd van absurde dingen door combinatie van persoonlijkheid, timing en menselijke kwetsbaarheid. Vandaag vertel ik het verhaal van Mulisch'S ontmoeting met Lou, wat hij observeerde, wat hij schreef en wat zijn analyse ons kan leren over cultdynamiek. Als je dit kanaal nog niet volgt, abonneer nu. We naderen 10.000 abonnees. Dit is een verhaal over hoe een van Nederlands grootste geesten worstelde om te begrijpen een van zijn vreemdste figuren. Laten we beginnen met wie Harry Mulisch was in 1959. In 1959 was Harry Mulisch 32 jaar oud en reeds een gevestigde figuur in Nederlandse literaire wereld. Geboren in 1927 in Haarlem, had Mulisch een complexe achtergrond die zou vormen zijn levenslange fascinatie met thema's van schuld, verantwoordelijkheid en de natuur van kwaad. Zijn vader was een Oostenrijker die had gecollaboreerd met de nazi's tijdens de oorlog. Zijn moeder was een Joodse vrouw die de Holocaust had overleefd. Deze combinatie gaf Mulisch een unieke perspectief op Nederlands postoorlog samenleving en op de psychologie van schuld en complicity. Bij 1969 had Mulisch al verschillende belangrijke werken gepubliceerd. Zijn stijl was karakteristiek voor intellectuele complexiteit, gecombineerd met toegankelijke narratief. Hij was niet een obscure, experimentele schrijver voor elite audiences. Hij was populair, maar ook gerespecteerd, een zeldzame combinatie. Hij was bekend voor zijn interesse in filosofie, wetenschap, geschiedenis en vooral in de psychologie van hoe mensen denken en waarom ze handelen zoals ze doen. Mulisch was ook bekend voor zijn nieuwsgierigheid over alles ongebruikelijk in Nederlandse samenleving. Hij schreef over kunstenaars, over criminelen, over politieke figuren, over anyone of anything. Hij vond psychologisch interessant. Hij was het soort schrijver die niet content was met het simpelweg vertellen van verhalen, maar wie wilde begrijpen de diepere patronen van menselijk gedrag. In dit context is het logisch dat Mulisch interesse zou hebben in Lou de Palingboer.
Bij 1959 was Lou een well-known figuur in Amsterdam. Niet mainstream beroemd, maar zeker known to anyone die aandacht betaalde aan de stads meer excentrieke elementen. Lou hield regelmatige publieke bijeenkomsten, soms in grote venues zoals Frascati Theater, waar honderden mensen kwamen om hem te horen preken. Mediaberichtage was spotty maar existent, meestal met een toon van amusement of spot. Lou was behandeld als een curiositeit, een vreemde lokale karakter die claimde God te zijn, niet als serieuze bedreiging. Maar Mulisch, met zijn psychologische interesse, zag iets meer significant. Hij zag een man die had geslaagd in overtuigen honderden mensen om hem als goddelijk te accepteren. Dit was niet simpelweg een gek op een straathoek. Dit was een functionele beweging met substantiële following. Hoe? Waarom? Wat was het mechanisme van deze overtuiging? Deze vragen intrigeerden Mulisch. We weten van Mulisch'S eigen later geschriften en van accounts van mensen die hem kenden dat hij besloot om te gaan naar een Lou-bijeenkomst specifiek als observer. Hij was niet geïnteresseerd in worden een volgeling. Dat was nooit een risico. Hij was te intellectueel cynisch, te aware van psychologische manipulatie voor dat. Hij wilde simpelweg zien en begrijpen. Hij benaderde het zoals een antropoloog zou benaderen een vreemde ceremonie, of zoals een psycholoog zou benaderen een interessante case study. Mulisch ging naar de bijeenkomst in Frascati Theater in Spring of Summer 1951. Hij ging waarschijnlijk alleen of mogelijk met een collega-schrijver of journalist. Hij nam geen notebook, hij wilde niet opvallend zijn als observer. Maar hij had een schrijversgeheugen voor detail en een psycholoogs eye voor nuance. Hij ging kijken, luisteren en analyseren. Het is belangrijk om te begrijpen dat Mulisch was niet op een mission om Lou te expose of te veroordelen. Hij was genuinely curious. Hij had geen personal connection naar anyone geschaad door Lou. Hij was niet motivated door righteous anger. Hij was simply een intellectueel gefascineerd door een psychologisch fenomeen dat hij wilde begrijpen en documenteren. Dit maakte Mulisch'S perspectief uniek valuable. Volgelingen zagen Lou door de lens van geloof en konden niet objectief analyseren. Critici zagen hem door de lens van moral outrage en konden niet dispassionately observeren. Maar Mulisch kon see both. Hij kon recognize Lou's effectiviteit, terwijl simultaneously seeing through zijn claims. Hij kon appreciëren de skill van de manipulatie, terwijl being immune naar het. Frascati Theater was een groot venue in Amsterdam Centrum, capable van holding several hundred people. Toen Mulisch arriveerde op de avond van Lou's bijeenkomst, was het theater impressively vol. Mulisch schatte later dat er waren tussen 200 en 300 mensen, filling most van de available seating. Deze was not een marginale gathering. Dit was een substantieel event. Mulisch observeerde het publiek zorgvuldig. In zijn later essay beschreef hij de demographic, voornamelijk middle-aged en ouder, meer vrouwen dan mannen, gekleed modest, maar niet in poverty, het soort mensen je zou kunnen passeren op straat zonder tweede thought. Dit observatie was significant. Deze waren niet obviously desperate of marginalized mensen. Ze waren ordinary Dutch burgers, mensen met jobs en families en normal lives die nonetheless hier waren om een tandeloze visboer te horen claimen dat hij God was. De atmosfeer, Mulisch noted, was een van intense anticipation. Mensen spraken in hushtonus voor de bijeenkomst begon. Er was een palpable sense van iets important about te gebeuren. Dit was not casual entertainment. Dit was, voor deze mensen, heilig event. Toen Lou eindelijk verscheen op stage, de effect was onmiddellijk. Het publiek viel silent. Alle ogen focusten op hem. En Lou, ondanks zijn unprepossessing physical appearance, kort, tandeloos, gekleed in simpele kleding, had een presence dat vult de ruimte. Mulisch, trained observer van menselijk behavior, was struck door dit paradox.
Hoe kon iemand zo physically unimpressive exude zulk intense presence? Mulisch'S beschrijving van Lou in zijn essay is fascinerend. Hij stond volkomen stil voor enkele momenten, simpelweg looking over het publiek. Zijn blik was intens, penetrating, en somehow managed om te lijken als het was simultaneously directed naar elke individueel persoon in de kamer. Dit was een man die knew hoe om te command attention, hoe om te use silence en stillness zoals weapons. Toen Lou begon te spreken, zijn stem was niet loud of booming. Het was almost conversational, forcing mensen om te lean in, om te listen zorgvuldig. Hij sprak in simpele Dutch, geen pretentious vocabulary, geen complex theological arguments. Hij simpelweg stated dingen met absolute confidence. Ik ben wat ik ben. Jullie know this in jullie hearts. Jullie feel it. Jullie came here omdat jullie recognize mij. Mulisch analyzed Lou's rhetorical techniques in zijn essay. Lou gebruikte wat psychologists zouden later call assumed consent. Hij treated zijn claims als already accepted truth, the audience must recognize, rather than als iets hij needed om te prove. Hij didn't argue dat hij was God. Hij simpelweg stated het zoals een fact and treated anyone die doubted zoals someone missing obvious truth. Lou also gebruikte wat Mulisch called strategic vagueness. Zijn theological statements waren vaak contradictory of incoherent wanneer closely examined, maar they were delivered met zulk confidence that mensen assumed they simply didn't understand, rather than that Lou wasn't making sense. De waarheid transcends logic, Lou would zeggen. Als je probeert om te understand mij met je mind, je zult fail. Je moet voelen met je hart. Mulisch observed hoe audience responded. Mensen nodded along, some met tears in hun ogen, others met expressions van intense devotie. Wanneer Lou would make a particularly grandiose claim, ik zie in jullie souls, ik know jullie deepest thoughts, mensen would gasp of murmur in awe rather than in skepticism. Een moment Mulisch found particularly striking was wanneer Lou called op een woman van audience om te komen naar stage. The woman, middle-aged and clearly nervous, approached. Lou placed zijn hands op haar shoulders, looked intensely in her eyes, and told her that I could see her pain, her struggles, her geheime sorrows. The woman broke down in tears. Lou embraced her, telling her she was now saved, now understood, now part van something greater. Mulisch recognized dit zoals a cold reading technique, similar naar wat spiritualist mediums gebruiken. Lou made vague statements that could apply naar bijna anyone, watched for the woman's reactions, and adjusted zijn statements accordingly. It was manipulative maar undeniably effective. The woman returned naar haar seat clearly moved, convinced that Lou had demonstrated supernatural knowledge van haar life. Throughout the bijeenkomst, Lou also used humor, which Mulisch noted was an underappreciated aspect van zijn appeal. Lou would make self-deprecating jokes about zijn appearance. Kijk naar mij, een tandeloze oude man, en toch jullie know wat ik am, which made audience laugh and feel connected. Humor lowered defenses, made Lou seem more human and accessible zelfs as hij was claiming extraordinary authority. De bijeenkomst lasted ongeveer 2 hours. At its end, Lou didn't ask for money directly from stage, which Mulisch noted was smart. Instead, assistants, inclusief Mien Weerts, though Mulisch didn't identify haar by naam in zijn essay, circulated through audience met collection baskets, and mensen donated freely, sommige giving substantial amounts. Mulisch left de bijeenkomst gefascineerd. Hij had witnessed iets psychologically remarkable. Hij had zien een man met no obvious qualifications successfully convince honderden mensen van absurd claims door nothing more than confidence, psychological manipulation en exploitation van menselijke behoefte voor meaning and connection. Kort na attending Lou's bijeenkomst, Harry Mulisch schreef zijn essay De profeet van de dappermarkt, gepubliceerd in een literair tijdschrift.
Het essay was ongeveer 5000 woorden long, een substantial piece dat attempted naar analyse wat Mulisch'S had observed. Het essay begon met de description van Mulisch'S decision om te gaan naar de bijeenkomst en zijn initial expectations. Ik verwachtte om te vinden een simple charlatan preying op de ignorant. Wat ik found was iets meer complex en meer verontrustend. Een man die genuinely seemed om to believe zijn own claims, surrounded door mensen die weren't exceptionally ignorant, maar waren exceptionally in behoefte van wat hij offert. Dit observatie was crucial. Mulisch'S understood that Lou's success was not simpelweg about a cynical conman tricking fools. Het was about een complex psychological dynamic waar een deluded man offered something psychologically valuable, certainty, community, meaning, naar mensen die desperately needed die dingen. Mulisch'S analyzed verschillende aspects van Lou's appeal. First, hij discussed de context van postoorlog Nederland. Mensen had experienced enormous trauma tijdens de oorlog. Traditional religious institutions had been compromised door collaboration of, had seemed inadequate, naar address de horror mensen had witnessed. Mensen waren searching for nieuwe forms van spiritual certainty, nieuwe authorities die could provide answers that traditional sources no longer could. Second, Mulisch'S discussed Lou's personal charisma, which Hij analyzed in terms van what would later be called dark charisma, the ability of certain individuals to exude intense presence and authority despite, or possibly because, van hun apparent ordinariness. Lou was not physically impressive, niet educationally accomplished, niet wealthy of powerful in traditional senses, but Hij had absolute self-confidence and an uncanny ability naar connect met mensen's deep psychological behoeften. Third, Mulisch'S discussed the social dynamics van the movement. Hij noted dat Lou had created a strong sense van community among zijn followers. Mensen weren't alleen following an individual, they were part of a movement, a family, a special group that understood truth that outsiders couldn't see. Deze social belonging was misschien even important als Lou's teachings themselves. Mulisch'S also discussed presciently the dangers hij saw. Hij noted that Lou's absolute authority over followers, combined met an isolation van outside perspectives, created situation where anything became possible. Hij didn't predict specific crimes. Het essay was geschreven voor de baby's death and before most van Lou's worst excesses, maar hij recognized the potential for harm in deze dynamiek. Interestingly, Mulisch'S essay was not simply condemnatory. Hij expressed een soort reluctant fascination met Lou. Hij compared Lou naar religious figures door history, die had also made extraordinary claims and found followers. Hij asked uncomfortable vragen. Wat is het verschil tussen Lou de Palingboer en founders van major religions? Is het alleen dat Lou lived in een tijd van skepticism and literacy, where zijn claims could be immediately challenged? Wat als hij had lived in an earlier era? Deze philosophical questions made sommige lezers uncomfortable. Mulisch'S was not suggesting that major religions were fraudulent, maar hij was pointing out that the mechanisms of religious authority and belief zijn complex and niet altijd easily distinguished from delusion of manipulation. The essay concluded met een warning. Lou de Palingboer is not unique. Hij is een example van een type dat recur through geschiedenis. As long as mensen search for certainty in an uncertain wereld, as long as mensen need community and meaning, there zullen be Lou de Palingboers. The question is not hoe naar eliminate deze figuren. Dat is impossible. The question is hoe naar help mensen recognize them and resist them. The essay's publication generated limited response. It appeared in een literair tijdschrift met modest circulation, mostly gelezen door intellectuals and culturally interested mensen. It was not widely distributed or discussed in mainstream media. Sommige lezers found it fascinating. Others thought Mulisch'S was giving te veel attention naar een charlatan wie didn't deserve serious analysis.
Lou himself, according naar later accounts, werd aware van Mulisch'S essay and was not pleased. Hij apparently considered it as an attack, as evidence van intellectual elite's inability naar understand spiritual truth. Hij may have mentioned it in bijeenkomsten, framing Mulisch as an example van skeptical outsider wie was blind naar truth. But Lou didn't seriously engage met Mulisch'S arguments, omdat engaging would have required acknowledging validity van skeptical analysis, which would undermine zijn entire authority structure. Looking terug at Mulisch'S essay now, meer dan 60 years later, what is striking is hoe accurate and prescient veel van zijn observaties waren. Mulisch, writing in 1949 for modern cult psychology, was an established field, identified many van the key mechanisms that we now understand as central naar cult dynamics. Hij identified what psychologists now call charismatic authority, the type van leadership waar an individual's personal presence and confidence becomes the basis for their legitimacy rather than institutional position of demonstrable expertise. Lou had no institutional backing, no credentials, no traditional source van authority. Maar hij had absolute self-assurance, and dat was genoeg voor mensen searching for leadership. Mulisch also identified the importance van what's now called cognitive isolation. Hij noted that Lou's followers waren encouraged naar spend increasing amounts van time met other followers and decreasing time met outside friends and familie. Deze created a situation where Lou's bizarre worldview became normalized omdat it was constantly reinforced and never seriously challenged. In modern cult studies, deze isolation is recognized as een van the most dangerous aspects van cult involvement omdat it prevents reality checks. Hij recognized the role van what psychologists call love bombing, the intense acceptance and affection that new recruits receive, which creates strong emotional attachment naar de groep that is difficult naar break. Mulisch described hoe Lou and zijn followers welcomed newcomers met extraordinary warmth, making them feel special and understood in ways they perhaps had never felt before. Mulisch identified the technique van reframing doubt as spiritual failure rather than legitimate questioning. I heard Lou tell mensen that als they doubted, it was because their faith was weak, niet omdat his claims were dubious. Deze placed burden van proof op doubters, naar justify their skepticism rather than on Lou, naar justify zijn claims. I also saw who Lou used deliberately vague and contradictory language that could be interpreted multiple ways, allowing followers naar find whatever meaning they needed in zijn words, terwijl making him immune naar logical critique. Wanneer pressed on contradictions, Lou would claim that logic doesn't apply naar spiritual truth, that contradictions are alleen apparent naar limited human understanding. Mulisch recognized the financial exploitation maar noted that it was framed as spiritual opportunity rather than simple extraction van money. People weren't being robbed, they were being given the privilege van supporting God's work. Deze reframing made donations feel zoals acts van devotion rather than acts van giving away limited resources. Perhaps most presciently, Mulisch understood that the most dangerous aspect van Lou's movement was niet Lou himself, maar de structuren van absolute authority, combined met isolation. Hij wrote: het probleem is niet dat Lou de palingboer claims om God te zijn. Veel people through geschiedenis have made bizarre claims. Het probleem is dat hij has created een structuur, waar zijn woord is absolute, where questioning is forbidden, where followers are isolated van outside perspectives. In deze structuur, anything becomes possible, any harm becomes justifiable. Mulisch could not have known specific harms that would come, the baby's death, the systematic sexual abuse, the financial ruination van mensen like Vogt. But hij understood that the conditions waren in place for serious harm naar occur. Modern cult researchers reading Mulisch'S essay often express amazement at how much hij got right zonder benefit van modern psychological research.
Robert J. Lifton's seminal work on thought reform wouldn't be published until 1961. Leon Festinger's theories van cognitive dissonance were only recent, yet Mulisch, through acute observation and psychological insight, identified patterns that would later be formalized in academic cult studies. What Mulisch missed of understated was the gender dynamic. I noted that Lou's followers were disproportionately female, but didn't deeply analyze waarom of what it meant. I didn't fully understand the sexual exploitation that was happening or would happen. Deze was partially because sexual aspects van cult weren't publicly visible. Het aanliggen was presented as spiritual practice, niet as sexual activity. But it was also possibly a blind spot in Mulisch'S analysis, an area waar hij didn't probe deeply genoeg. Ook Mulisch wrote as outside observer na single visit. I couldn't fully understand the depth van psychological conditioning that long-term followers experienced. I saw the appeal, maar couldn't fully appreciate how difficult it would be for deeply involved mensen naar leave, even wanneer they started toward doubt. I understood manipulation, maar misschien understated its lasting effects. Nonetheless, Mulisch'S essay remains een van the most valuable contemporary documents about Lou's movement. Het is een van de few analyses written tijdens Lou's lifetime door someone met no personal stake, someone we could observe dispassionately yet insightfully. Harry Mulisch never returned naar another Lou de Pallingboer bijeenkomst na his 1955 visit. Hij had seen what hij needed naar see, understood what hij could understand. Hij moved on naar other literary and intellectual projects. Lou continued zijn movement for another 9 years, until zijn death in 1968, but Mulisch apparently paid little attention naar deze further developments. In Mulisch'S later works, specifically in zijn 1952 novel De Aanslag en zijn 1932 masterpiece De Ontdekking van de Hemel, there are characters and themes that some literary critics have suggested were influenced door zijn observation van Lou. Characters we claim special knowledge, we manipulate others through charisma, we create devoted followings based on questionable claims. These appear in Mulisch'S fiction, possibly informed door zijn real-world observation van Lou. But Mulisch himself rarely discussed Lou in later interviews of writings. When asked about het essay in a 1990s interview, Mulisch reportedly said, "Het was een curiosity, een psychological phenomenon ik found interesting for a moment. Ik wrote about it, moved on. I didn't realize at the time that it would become something mensen still reference decades later. Yet mensen doen still reference het." De Profeet van de Dappermarkt is now considered an important historical document about Lou's movement. Academic researchers studying Dutch cults often cite het. Het essay is reprinted in collections van Mulisch'S non-fiction work. It has become in retrospect more significant than it appeared when first published. Why heeft it endured? Several redenen. First, it is one of the few intellectually serious analyses van Lou written during zijn lifetime. Most contemporary accounts were either journalistic reporting met sensationalist angle of believer testimonials. Mulisch provided intellectual analysis that neither mocked nor believed, but attempted not genuinely understand. Second, Mulisch'S literary stature lent legitimacy not taking Lou seriously as subject van analysis. Een bizarre cultleider might not warrant serious attention, but wanneer een van Nederland's greatest writers found him worthy van substantive essay, het validated studying deze fenomeen. Third, het essay's insights have proven remarkably durable. Modern cult experts reading het recognize patterns Mulisch identified that are now well established in cult psychology literature. Deze gives het essay continuing relevance beyond its historical interest. The essay also serves as important reminder van cultural context. Through Mulisch'S eyes, we see Lou not in isolation, but as part of larger post-oorlog Dutch society.
as reflection van dat society's anxieties, spiritual searches, and vulnerabilities. Deze contextual understanding helps ons appreciate that cults don't arise in vacuum, but in specific social environments that create conditions for their emergence. For Lou's victims and their families, Mulisch'S essay offers something different from sympathetic accounts of suffering. It offers intellectual validation that they weren't crazy nor be affected door Lou, that Lou was indeed skilled manipulator. We would have been interesting even now one of Netherlands' most brilliant minds. These can be oddly comforting. It wasn't that victims were exceptionally weak, but that Lou was exceptionally skilled. For modern people trying to understand how cults function, Mulisch'S essay provides accessible entry point. It's not dense academic jargon. It's in writer's clear prose describing what I observed and analyzing what it meant. Anyone can read it and understand not only Lou specifically, but cult dynamics more generally. It is also worth considering what Mulisch'S story illustrates about the role of intellectuals and artists in society. Mulisch could have ignored Lou as beneath notice, as niet worth attention van serious writer. But I recognized that understanding mass psychology, understanding who mensen can be misled, understanding the mechanisms van charismatic authority, these were important intellectual questions regardless van whether subject was respectable. In an age where many prefer to dismiss bizarre movements rather than understand them, Mulisch'S approach offers valuable model. Niet condoning, niet believing, but genuinely attempting to understand even uncomfortable phenomena, omdat understanding is essential for preventing harm. 20 years na zijn visit naar Lou's bijeenkomst, Mulisch was asked in interview if he would have done anything differently. His response was characteristically thoughtful. Ik wish ik had interviewed Lou directly, had een-on-een conversation. Observing him in performance was valuable. My understanding what I thought privately, whether I believed zijn own claims, that would have been truly fascinating. But possibly I would never have been honest about that. Possibly zelfs I didn't know. Sometimes the most effective liars zijn those we have convinced themselves. Harry Mulisch died in 2010, having lived a long, productive life as een van Nederland's greatest writers. Lou de Palingboer died in obscurity in 1968. Yet door één evening in 1959 and één essay written shortly after, hun paths crossed, and we have thanks naar Mulisch'S intellectual curiosity and valuable window into understanding not just Lou, but the timeless psychology of charismatic manipulation. De schrijver die Lou ontmoette in 1959, Harry Mulisch, een van Nederlands grootste literary minds, spent één avond observing een tandeloze visboer claiming goddelijkheid, and in the essay he wrote afterward captured insights about cult psychology that remain relevant 65 years later. Mulisch saw what believers couldn't see, the psychological mechanisms behind manipulation. He saw what skeptics didn't bother to see, the genuine appeal and skill in Lou's approach. I saw both the fascination and the danger, the effectiveness and the harm, and I documented it in prose that anyone can understand, making complex psychology accessible. Zijn essay, De Profeet van de Dappermarkt, is now een van the most valuable documents we have about Lou's movement during zijn lifetime. It's not just historical curiosity. It's guide naar understanding how charismatic manipulation works, how ordinary mensen can be convinced van extraordinary claims, how communities form around bizarre authorities. Als je found value in dit verhaal van intellectual trying naar understand bizarre phenomenon, abonneer op dit kanaal. We zijn nou over 10.000 abonnees. Laat een like achter, deel deze video. Want approaching bizarre movements not met mockery, but met genuine intellectual curiosity, zoals Mulisch did, helps ons truly understand how naar prevent harm they cause. Harry Mulisch ging naar één bijeenkomst, schreef één essay.
But that essay has endured omdat good analysis van human psychology is timeless. The specific cult may die, the specific leider may be forgotten, maar de patterns remain. And understanding those patterns blijft essential. Bedankt voor kijken. And remember, wanneer confronted met bizarre claims and charismatic leaders, we need not believers nor mockers, maar thoughtful observers zoals Mulisch'S, willing to understand how and why manipulation works.